staan hier bij de Eenoord Sportcomplex waar de jeugdkampioenschappen schoolzwemmen van Zeeland worden gehouden. Wij van Kijker TV gaan kijken hoe het eraan toe gaat. U bent de organisator van de regionale schoolzwemkampioenschappen. Hoe vindt u dat het nu gaat? Het gaat prima deze keer. Ja, het zijn provinciale schoolzwemkampioenschappen. Hè. Dus ja. Nee, het gaat uitstekend. Er is een hoop sfeer in het zwembad. Ja, 18 ploegen doen er mee, dus ik vind het geweldig eigenlijk. Hoe gaat het tot nu toe? Ja, het gaat best goed, alleen er zijn heel veel wedstrijdzwemmers, dus dat is wel minder. En denk je dat je het nog gaat halen? Nee, eigenlijk niet. Ze zijn echt veel te moeilijk. Van welke school kom jij? Wij komen van de Sembavo. En denken jullie dat jullie nog gaan winnen? Nee, ik denk het niet. Want er zijn wel heel veel goeie, dus. En weet je, wat is een van jouw tijden die jij gezwommen hebt? Ja, voor de vrijslag had ik 41 seconden. Dus. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.